Yes. Mooi stil. Goh. Ja, is mooi ook. Ja. Ja, dan zei ik nog gewoon een lekkere bries. Ik zei dan even naar de moenen. Dat is heerlijk. Die vrijheid hier en die mooie kilt. Nou, die geluiden van de wind, wetter en krijg het hout. Dat is fascinerend. Dat is alle keren bij de oors en ja, daar geniet ik van. Hoi. Normaal gesproken dan draai ik altijd op die moenen. Ja? Ja. En hier is 20 dokter nou. Nou, ik draaide vroeger al hier op en non. Met mijn boorman. En die moenen die is afgebrand. En hierachter. Maar dat draaide ik toen ik 14 hier weer draaide ik er al op. Maar mijn boorman. Ja. Ik denk ik maar het maar oppakken werden, wat moen erin en ja, dan mag je niet diploma hebben. Ach, daar is Sjoerd ook al. Waar was je nou in de rest van de dag? Ik is 12. Ben je net? Oh, ik hier ook nog van meer. Ja, misschien laat het me mee, maar in nou eerst net. Oh. Nee, rustig wel, hè? Is er aan? Ah, goedemorgen. Weinig. Nou, wij zullen dat hebben in de moeder. Die te horen, die nemen maar op. Hier is mijn collega Monder Sipke en op dit moment ben er 4 leerlingen. Ja, we van de 12 die met het examen. En ik ben 12 die heel er nog wat langer hoor, die ben zo lang nog net aan het doen. Nou, dit is een lesmoeder. En zij die had me dus vragen om dat we dat dan together de jongens leren willen. En ik steen zij een beetje bij. Ik had in 2006 leeuw ik hellen. En toen ben ik hier altijd op deze moeder blijven. En zodoende ben we hier together nou praten. En in Holwert om het die jongens te leren. Als men dan uit de hek door stieren, dat doet dan boeten door, dan knipt dat hout wat er omheen zit, de Vlaamse blokplank, die knipt dan op het bovenwiel en zijn remmers de zaak. En dat mag op een manier doen dat er net al te lang sleept, want er wordt een flirteboel in de bron. Dat mag ik niet hebben. En dat leren ze nou toch een protte vangoefening te doen. Maar dat er flink tagieselt. En hij doet een 80 eind draaien. Dan roekst hem wel. Maar dat mag je net vaak hebben. Dan sleept er hier. Sleept het te lang hout op hout. En het wordt oerbracht onder een dag. En zo wordt de vijzel daar in het werk zetten. Dan is het beter uit de polder pompen. Mijn naam is Marco. Ik ben zelf in Hantem. Ik werk in dagelijks leven werk ik bij de gemeente. En als hobby doe ik dit erbij. En vervolgens nu al bijna oorleren de opleiding ter moeder.
als je de zwichtelingen die zitten er nog heel achter en dan kun je het zeil niet opraden. En dan moest je hem denken, dan moest de verzorger als de binnen een minuut voortkrijgen. Ja, we doen dat een keer. Ja. Ja man. Nou, ik ben Sjoerd de Groot en ik kom hier uit Marum en heel toevallig is hier eigenlijk de lesmoeder. En nou ja, hoe ik ooit begonnen ben, mijn molenaar, ja, mijn hart is ook molenaar en molenmaker, Est, die is nog maar op pensioen. En ja, en dat mooie tijd dan, ik denk ik op die sites in de molen draaien. Dus of tenminste is van de Friese molen natuurlijk, maar in ieder geval, ja, dat is de bedoeling. En zo'n poldermolen met die snelheid houden, met die grote kracht houden. Ja, die viezel, dat is net het zwaarste werk toe dat er is. Dus die is wel baat met wat meer snelheid dan kracht. Dacht ik. Ja, En dat is wel meer redenering. Dan kun je meer verder verzetten. Ja. Ja, klopt. In deze dorpskrant is die een oproep van de huidige moeder. Die is al wat op leeftijd. En nou, eigenlijk meer een oproep van, nou, ik ga eigenlijk in opvolger. En ja, ik zou het toch wel mooi vinden als mijn opvolging geregeld wordt. Nou, vroeger als band wie ik al helemaal gek van moen. Nou, dat is in de tussentijd is dat een beetje op een lege pitje kwam. Maar eigenlijk na die oproep dacht ik van, nou ja, waarom zoek ik dat net aan? Nou, zo ben ik een keer op proefles gegaan hier bij Seijer, dat wie in Holwert. En toen dacht ik, nou wist, dit is eigenlijk echt wel wat. Dus nou, zat aan, dat dacht ik van, nou, dan maak ik het echt maar aan. En ja, op deze manier dan vind ik het echt mooi om bij te dragen om behoud van het erfgoed. Want eigenlijk als je denkt aan Nederland, dan zeggen ze altijd van, ja, tulpen, klompen en moen. Nou ja, goed. En op deze manier dan mij toch, als jonge generatie, mij ook ervoor zorgen dat in stand blijft, vind ik. Ik ben 24 jaar. Ik had de oude moeder hier ook eens een keer hongen. Die wordt beslist nog eens een keer bovenin die moeder zit. En we hebben mijn man en macht hebben hem naar boven gekregen. En nou, ik zei, wat vind je nou zo mooi dat om hier nog eens een keer naar huis zei, ik zal u zeggen, ik hier een vriendin. En toen weer weer boven geweest. En hier heb ik mijn eerste wip gemaakt. Ja. Nou ja, toen hebben we de mama weer ondergebracht. Voor 50 jaar in, toen is er een vereniging opgericht, een landelijke vereniging. De Gilde van Vrijwillige Molenaars. En er moest ik een examen aan worden. En toen had ze de vereniging de Hollandse Molenvregen. Had die een examencommissie geïnstalleerd worden. En dat winnen mensen vaak mijn titel voor de namen. En die op grond van hun kennis op het molengebied de examens aannamen. Het rare wie wel dat er geen exameneisen winnen. Gildes zijn 50 jaar geleden begonnen. Het Gilde Vrijwilligmolenaars, zeg maar het Gilde van de rest van Nederland, is 2 jaar ouder dan wat wij zijn. En die hebben toen direct met de Hollandse Molen afgesproken dat de Hollandse Molen de examens zou afnemen. Dat is hier in Friesland ook geprobeerd, dat model. Dat was geen succes. Want dan krijg je dus een vreemde op jouw molen die het examen gaat afnemen specifiek op jouw molen. Terwijl die eigenlijk van die betreffende molen helemaal niks af weet. Toen hebben we hier in Friesland een stel mensen bijgekomen en die zeiden dit met ons. Wij richten ons eigen geld op en we gaan zelf opleiden. En we gaan zelf exameneisen mensen. En we gaan het examen ook organiseren op manier die wij willen. Op de eigen molen, door de eigen leermeester aangenomen. En de Guild Frieske Moenders is eigenlijk het opleidingsinstituut voor molenaars in Friesland. En we hebben 12 instructeurs met elk een eigen lesmolen. Die 12 instructeurs hebben altijd gezamenlijk een stuk of 30 leerlingen. En we hebben elk jaar 5 tot 10 examens. Bijna altijd succesvol, dus we leiden elk jaar nieuwe molenaars op.
Je draait eerst alle praktijk mee om te zien hoe het al dingen werken. En je moet al op een gegeven moment alle benamingen weten en zo. En hoe je de veiligheid is en zo. En waar maar je een protte van weten. Dus dat maak je in stappen doen. En daar ben je minimaal 2 jaar mee bezig. En je moet minimaal 180 draaihoeren hebben. En je moet natuurlijk wel wat stage rennen. Maar ik het wel zien, het is een enorme jongen. Het had een gevlucht van 15 kilometer. Nou? Ja, dat is heel groot. Nou, dan heb ik wel mooi sierlijk. Dan spin ik op, heb ik wel mooi van die ui-daakjes nou. Dat zit hier en daar, net ding als ik, bij Maasum. Heel iets moois. Maar dat ben heel iets moois. Die echt van die jongen van een gevlucht van 18 kilometer naar Vetje. En dat weet ongeveer. Maar dit ben nu uitzonderingen. Nou ja, het is eigenlijk geluk. Dit is een vrij grote kast. Je zit er je krap, past er al je kruik in. Ja, dat is echt. Nou, we zien even wat aan het werk. We beginnen even wat smarten. Hier erbovenin en achterin bij de as even smarten. Hoe kom ik daar? Ik zoek gewoon hier op de trap hem even achter de roer liggen. En dan pakt hij even onder het bovenschild van het en dan trekt hij op. Dus dat is het voordeel van stage. Oh, nee, maar nou dan hoeft het zelf net te doen. Hoor. Ja? Ja. Want ik moet erom wennen dat ik wel altijd alleenig ben. Nou, als je het geluk bewaar ik hem dat er altijd een soort volk langs de molens komt. Tenminste bij de Gruttemolen dan. Nou, dan heb ik hier wel bezoek van zo'n 100 of 800 personen. Mooi, weer kruien. Draaien. Het is nou draaien naar fjouwer, denk ik nou. Is alleen machine. Van mij heeft hij nou al naar fjouwer draaien. En dit is gewoon maar gewoon of terheen Ja, het is rennen. geen kruil hier, het is echt een red. Kruired. Nou, je goed smart is, hè? Dan kist hem eigenlijk Ja. maar de kont kist hem Zo kijk eigenlijk ik onder. is er naast de zalm. Ja, ja. Eigenlijk is het wel mooi, want hij zit net echt boven de schroefbak, maar we zeilen wel even op boven de schroefbak. Oh, sorry, zit dan maar. En wat ik zei, hè, altijd aan jezelf denken, altijd de hand. Als denkt hij dan doet ik vind dit heel onhandig als hij Noord-Holland was door. Ja. Maar altijd niet een hand voor jezelf. Nou ja, de knopen zijn waarschijnlijk bieden hetzelfde. Neem ik gewoon. Ik ben dan altijd er al achter aan dat op alle stages die het weer dingen, iedereen krijgt nog een knoop had. Die molen die gaat het langste mee als die beweegt, als die draait. A, dan worden allerlei dingen gecontroleerd en bekeken. B, allerlei dingen worden gesmeerd. En C, een van de vijanden, zeker van de houten molen, is natuurlijk de houtworm. En de houtworm houdt niet van bewegende delen. Dus als die molen regelmatig draait, heb je bewezen minder last van zulke soort zaken. En als jonkies zijn we altijd wel vaak mooi te mengen en dat soort dingen. Dus ja, dan ben je er wel een beetje mee opgegroeid. Maar ik wil vaak wel eens even jongen hoe ze ontbouwen in, nergens in Lowert. Dus nou ja, dan kom je er zelf wat mee in aanraking. En dan kom je zelf een beetje in het onderwijs om de leerlingen daarvoor op te leiden. Ja, dat is wel mooi. Dat je dan zelf ook molenaar kan worden en dat je het doet en ze bouwt. Nou, en nu sinds dit jaar dat mijn zoon elk stokje met zijn collega om had om ze te restaureren. Die grote vangbak die je dat je, die maakt eruit. Want nee, niet. Die brengen we aan de steensta en dan maken ze hem daar naar. Omdat die kant die is verrotten. En dan moeten ze naar de bal gaan. Nou, dat was dat. Oh, mooi putje. En wat vind je ervan dat je zoon nou officieel... Ja, dat is prachtig, hè? Ja? Ja, en over een paar keer er
wat in de molen doet nou, ja, dat is wel mooi. Ja. En hij komt hier aan zijn nek op. In zomer. Hij komt hier aan zijn nek op de draaien. Oh, nou later, zwier, door dan. We hadden deze al op karren hebben hier bins kunnen. Ja. En dan hebben we een heftruck eraan leppelen en op een 2 bokjes zetten. En die hebben we nu hier op een aantekening. Nou, en waarom is nou die beginnende molenaar zo wichtig? Ik zeg wel eens, dat is uiteindelijk een kweekvijver van de eigenaren in de toekomst om hun beheerders uit te trekken. Want de vrijwilligmoeder wordt in de praktijk ook gauw beheerder van zijn moeder. En daarvoor zeg ik wel eens, ben wij eigenlijk erfgoedbeheerder. Omdat Samoene is eigenlijk, ik zeg wel eens gekscherend, een gebed zonder eind. Want het is een zeer zorgelijk object om te behouden. En daarom is die molenaar als onderdeel van de eigendomsstructuur. Die zorgt het op lange termijn, over jaren en soms zelfs decennia, voor letterlijk het in stand houden van zijn monument. Goede oude-tekeningen en maaltjesmaatjes die we direct maken gaan. Die zetten we er dan erop. En teken hem zo hoor, zodat hij mooi erin valt. Ja, het is gewoon hartstikke leuk om hetzelfde werk als Paken te doen. Wat Paken die had vroeger, dat ik dat weer herstel in de jaren. En ja, dat wordt mooi. Dat ik het stakje neem, zeg maar. En is heute aan de moenen. Dit had eventjes in een bepaalde periode wie het eerste tjaarsje in heel Friesland nog. Nou, maar het is wel de molen die vanuit 1915 altijd op zo'n originele plek steenbleund is. Ja, maar de vrouw ook niet zin in, maar ik vermeek nog wel eens ophangen. Ja. Maar dat juist ik was dit waan toch, of net? Wat zei je? Dat juist ik was dit waan, of net? Ja, zo komt. Het zou voor onze club veel beter zijn dat we een heleboel jeugd hadden, twintigers, en meer vrouwen. Want 90% van ons is man en de gemiddelde leeftijd is iets van 2 of 63 jaar. Daar hebben we een paar jaar geleden een onderzoekje naar gedaan. En daar is op zich niks mis mee. Maar voor het vinden van nieuwe leermeesters is dat wel kritisch. Weet je, ik zou hoeveel dat hij per omwenteling met mij neemt? Nou, ik denk iets van 12 liter of zo. Hij had iets van het zijn 100 liter on in een minuut. Dat hangt een beetje van de snelheid af. Als je bij hem als hand hebt, wie had een film, hè? Dan weet je wie te vlagen. Dan draait er bij meer dan 130 aan of zo. Dat kan deze moltjes, hoe liet ze er binnen, hoe hard dat zou ik wel draaien kunnen. Dat is in de tuin, ik kwam met die moltjes, die draaien niet die hoor. Ja, Hercules Metallicus. Er zit een Lietse vaan en een Gruttevaan. Die Gruttevaan, die houdt hem in feite op een wien. Maar die mogen de hele tijd dit. Als de wien wat voortvalt, dan wordt hij weer om op een wien en dan raakt hij de hele tijd. Dus hij is helemaal zelfvoorzien, hij hoeft nooit te krijgen, hij hoeft nooit te zwichten. En dat had natuurlijk een doodsteek geweest voor een heleboel molens, traditionele molens vroeger. Want die boeren die dachten, nou dat is mooi goedkoop. En die groen hebben in de molen te wijzen. Maar ik heb als jij in die verste van, die regelt nou de wien. Als de wien te hard gaat, dan wil hij hem eigenlijk naar binnen te drukken. Nou, de deze kant op, nou, dan gooit hij eigenlijk die roos weer uit de wien weer. Maar die vaan die wil maar op een wien houden. Nou. Maar ik vind het wel belangrijk dat ze begrijpen hoe het in zijn werk gaat, hoe het werkt. Dus als een vraag met examen krijgen, hoe werkt het zo'n ding dan? Dat jongens zeggen van, nou ja, samen je lier en dan maar die vaan. En meer vragen stel ik net met het examen, ja.
De draaiende molen trekt publiek. De stilstaande molen trekt veel minder publiek. De draaiende molen, dan stappen mensen van hun fiets af om even te kijken. Ga naar de buren in Duitsland. Hartstikke mooi. Daar zijn ook best veel molens. Die er van de buitenkant ook best oké uitzien. Ze draaien zelden tot nooit. In heel Noord-Duitsland is 1 lesmolen. En dat is dan moet je denken aan een gebied zo groot als Groningen, Friesland en Drenthe samen. Dus dat is, ben ik bang, het begin van het einde. Poldermolenaars zijn individualisten. Die gaan hier met de krant en het verrekijkertje naar de vogels zitten kijken. Houtzagers zijn veel socialer, want die moeten in een ploegje werken, want anders willen ze dat niet. Okay. En ik ben een regenboog, ik ben van alles wat. Meestal ben ik op de houtzagerij in Aalst. Er zijn in Friesland maar een paar man die zeg maar professioneel molenaar zijn. In Nederland zijn er stikken 15, misschien 20 molens die dan beroepsmatig draaien. En de rest is ook vrijwillige basis. Die maakt wollen. Net iedereen wollen natuurlijk. Het is een soort werkje van weinig geld. Dus ik wil dat, ik denk net dat dat nog gebeuren zo. Maar, het is ook een prachtig werk, dus van die hobby niet werkmatig is. Maar best wel ondernemer, hè? Dat is net alleen draaien met een molen. Wat ik zwaar niet dat ik eraan krijg, maar zwaar dat ik afzet krijg. Nou, wat is hier heel bijzonder aan deze moeder? Hij wil draaien de warm. Juist, Ja. dat is het. Ja. Ja? Ja, Maal 2. ja. Al 1. Er is net een poldermoeder met rijden waren. Zijn hier ook wat bijzonders? En daar zit een gat. Waarom zit daar een gat? Had je hier een motor staan? Ja. En hier had de stingen. Ja. Oh, ik heb nog een beetje te zien. En die motor moest betjenen worden van die kant. En die man die moest altijd daar hoe die water inlaat in de klauwen. Ja. En je krijgt langs dat er een trede dwark in kwam. Dus je kan je zien die erin snijdt, die net met de bouw in kwam. Ik vind het wel noffelijk. Kijk, er zijn keuren. Maar die boeren die moeten net meer afhankelijk werden van de wind natuurlijk. Die zijn van een diesel erin, dan kun je wat langer op. No? Ja. Ja. Boppen. Boppen, vis een boppen. Er zit een ding om mijn steen hier om mijn hoeken. Er zit zo'n kikker. Ja? Dan mag de kikker bij het touw en los hij en dan mag hij naar beneden loeken. Kom maar even. Wie had de vlag ophangen? Jongens. Hing het er op een kop? De stagiaire die een... Hij hangt er op de kap. Ja, en het touw zit eigenlijk in het rijt. Boppen, tja, dat hing het nog onder. Ja. Wie is Sjoerd? Die het nou naar boven is. Daar zit ik nog op boppen. Hey. Ja, maar dat ik er komen. Maar dat is mijn krijgwagen, die staan naar beneden loopt. Ja. Ik zal je een mooi voorbeeld, Jan. Doe saft op een motor. Ja. Een motorfiets. De wind komt daar waai. Ja, nog eens. Door die is 80 kilometer. Waar komt de wind daar waai? Maar meer naar voren daar. Dat bedoel ik mijn vlagje erbovenop, zeg maar. Dat... En dat is de schijnbare wind. Juist. De wind komt net even naar het waai, maar omdat het tot 80 kilometer is, komt die wind daar waai. Maar die wind die komt bloot uit het waai. Nee, zo stuk met die roeren. Als het 80 eind draait, dan zit je weer samen op 60, 70 kilometer. Ja. Dan komt de wind net meer hier waai, ten opzichte van de roeren. Dan zitten er vol met zaal op. Maar die komt hier waai en dan helpt het nog mooi mooi. Nou, ik denk al wat nader ga je nog bij je binnen. Ja? Ja, dat... Binnen wel wat denk ik die het nog helemaal beter in hadden, maar hoe de algemene meester, dat zit er nou wel in. En dat maak ik wel met dikke oren hier en meer dan 1200 oren. Dus dat zit we zien. Ja. Maar goed, uiteindelijk is het ons saaie de leermeester om te bepalen wanneer ik echt leer voor ben.
Sjoerd. Ik is Sjoerd voor het examen. Ja. Als de waken had ik bezongen. Ja, je hebt wel een pensioen. Ja. En welk front gingen we dan nou eerst? Nou, kwart bij geweest? Buier. Er zit wel fronten in depressie. Heer en leeg. Nee. Ja, warm en koud. Ja. Nou, dit is nog, we gaan nou nog maar warm en dan komt kou om. Want dat koufront, dat komt op u af. Nou, dat betekent inderdaad dat wij in de ring van Joert meer rein krijgen. Wat buigen waren. Tenminste, dat je een typerend koufront had. Wat er even draaien? Nee, we gaan eerst een stormproef doen. Oké. Ja, maar. Nou, hij staat naar de persoonlijk record. Na 40 seconden ongeveer. Nou, stel dat hij de Sjoerd, 40 seconden. Ja, hij was haarpraat. En nou weet ik van het kammen en tandwielen weet ik twee begrippen. De beet en de steek. Ja. Dit is dus de beet. Ja. En de steek is van hart op hart, de afstand tussen de kammen. Maar het sas zit ook, Nou, ze en de netboeten. De netboeten. Ze moeten hem zo vol mogelijk op die kant pakken in de midden. En dan haast de krachten op die kant en op die kant en dan zal ik kunnen knappen. Ja. Het Engels kruiwerk, de Westmaastad. Nergens, alleen maar de lagers. Kruiwerk, moet dat vaak gebeuren? Nou, het is voor je eigen best wel sowieso beter van wol, maar ja. En hoe controleer je dat? Wat moet er net gebeuren? Je moet net heet worden, je moet handwarm worden. Ja. Dus ik moet hem nog een rijtje kennen. Ja. Welk kruiwerk kruidt Zwidder? Een neutenkruiwerk of een Engels kruiwerk? Een neuten. We hebben wel Sjoen en Heert. Nou, dan moest je naar boeten. Nou, nog wat. Je moet zeggen. Hij is lachen, maar hij is goed, hij is zenuwachtig. Nou, er zijn twee totaal verschillende examens. Hè? Ja, heel verschillend. Ja. Hij zou altijd die heroplutsen. Nou, hier is geen twijfel. Nee, absoluut net. Nee, dit rint. Ja. En dat horen weer meer en meer roeken en scoren. Slagen dus. En dan uiteindelijk is het ruimschoots aan deze. Van harte gefeliciteerd. Dank u wel. Goedemorgen. Maar dit is formeel de kaaien van de moeder. Dank u wel. Doe ik bedankt. Dierentuin. Gefeliciteerd met de benaming van Marco. Applaus. Dank u wel. Wij zijn relatief klein en het is dus heel sterk ons kent ons, compact, lokaal, direct betrokken. En als Groninger is het moeilijk om te zeggen, maar dan ben ik ook gewoon voor de vrije Friezen die lekker hun eigen gang gaan en succesvol hun model handhaven. Ja, nou maar ik zelf. Zonder zijwieltjes dan maar zou het bij Flenwieken zijn. Zijwieltjes kennen er al. Nou is het echt.